Er komen steeds meer toeristen naar Zeeland die medische zorg nodig hebben, zoals nierdialysepatiënten. Wir können mehr zusammen unternehmen im Urlaub. Ne? Das ist eine ganz schöne, tolle Sache is het. En verder in deze Zeeland nu. Vrees voor weglopend horecapersoneel. En opnieuw topstuk uit Rijksmuseum. Goedenavond. De vraag van toeristen naar zorg tijdens hun vakantie stijgt. En de sector springt erop in. Roompot gaat bijvoorbeeld de komende jaren het aantal aangepaste vakantiehuisjes verdubbelen. Op vakantiepark De Banjaard in Kamperland komen al ruim 20 jaar nierpatiënten voor vakantie en zorg. Van buiten lijkt het een groot vakantiehuis. Binnen wordt serieuze zorg geleverd. Zo zit hij wel goed, hè? Ja, zit prima. In Kamperland is ruimte voor de dialyse van 6 nierpatiënten tegelijk. Het ADRZ levert van maart tot oktober de zorg. Zo'n 700 nierpatiënten per jaar kunnen op deze manier toch op vakantie. Onder wie Volker Schurveld. Hij heeft een zomerhuisje en komt meerdere keren per jaar. We kunnen met de familie Urlaub machen. Dat is wichtig. In den Ferien, die haben jetzt im Sommer den Segelschein gemacht in Holland. Und wir können mehr zusammen unternehmen im Urlaub. Ne? Dat is een ganz schöne, tolle Sache is het. Maar inderdaad, het staat op -4, dus dat is netjes. Nierdialyse is ingrijpend. Veel patiënten moeten 3 keer per week 4 uur aan het apparaat. Meestal is het vol met vakantiegangers, maar als het rustig is, mogen er ook Zeeuwse patiënten komen. Nu is dat Theo Matthijssen uit Burghaamstede. Nou, dat is een leuke afwisseling, want normaal dan dialyseer ik in Goes. En vanuit Burghaamstede is dat toch ruim een half uur met de taxi. En ja, hier zo is toch een iets andere sfeer. Een beetje vakantiesfeer eigenlijk. Solche Stationen finde ich sehr gut. Ich wünschte mir, es würde mehrere Stationen geben, dass wir auch flexibler in unserer Urlaubsplanung sind. En dat wenst hij niet alleen, want in Nederland hebben 10 miljoen mensen een chronische aandoening. Dat is meer dan de helft van de bevolking. En die aantallen nemen de komende jaren alleen maar toe. Voorzieningen als deze zijn waardevol. Natuurlijk voor de nierpatiënt, die naast dat hij op vakantie kan, zorg krijgt die hij nodig heeft. Maar ook waardevol voor organisaties als Roompot zelf. Want we worden met z'n allen ouder en hebben dus meer zorg nodig. Ook op vakantie. En daar speelt ook de Roompot op in. Het recreatiebedrijf ziet de vraag naar zorg en hulpmiddelen toenemen en gaat daarom de komende jaren het aantal aangepaste vakantiehuisjes verdubbelen. Ook hier bij de nierdialyse meer service voor de patiënt. Want die kan sinds kort zelf boeken via de site. Maar misschien wel het belangrijkste naast de goede zorg, er heerst een vakantiestemming. Het is heel sfeervol. De mensen zijn op vakantie, dus zijn vaak heel ontspannen. En gezellig is het. We proberen echt een beetje uit het ziekenhuissfeer neer te zetten. En dat is ook zo. Je hebt veel minder prikkels als in het ziekenhuis. Dat vindt Theo Matthijssen ook. Het is natuurlijk een prachtige gelegenheid. Ik bedoel, dat is duidelijk. Een verstandig besluit, zegt scout Mark Rozel uit Goes over het plan om de Wereld Jamboree in Zuid-Korea voortijdig af te breken. Rozel zit in de organisatie van de Nederlandse scouts die naar het evenement kwamen. Na tal van organisatorische problemen moeten alle 43.000 deelnemers het terrein morgen verlaten, omdat er ook nog eens een tyfoon aankomt. Rozel zelf merkte al snel na aankomst dat er veel problemen waren en noemt het een heftige ervaring. Het hele terrein was zompig. Het was een beetje een moerasgebied met heel veel insecten en zo. En als je dan een hoofdlampje op hebt, dan komen al die insecten op je hoofdlamp af. Dus dat was eventjes, dat was behoorlijk heftig. Ja, het was natuurlijk ook heel warm. Er is hier natuurlijk een hittegolf gaande. Dus toen had ik wel zoiets van, jeetje, waar ben ik nu aan begonnen? En ga ik dit wel redden? Want dit is wel heel heftig. Gratis rode bessen, al is een vrijwillige eigen bijdrage natuurlijk welkom. Fruitteler Marinus Vermuur uit Heinkensand kan zijn bessen niet kwijt bij de grote afnemers. En daarom heeft hij zijn bessenveld opengesteld voor mensen die zelf komen plukken. En daar wordt gretig gebruik van gemaakt.
Wij komen uit Kuiderkerk en we hadden dit gelezen. Het is een heel goed initiatief. En ik ga er bessensap van maken en bessenjam. Die bessen zelf die hebben we getild. Tot de laatste dag hebben we goed voor gezorgd om de teelt toch succesvol te maken. En als er dan een vrijwillige bijdrage komt, is allemaal meegenomen. Het is niet per se nodig, maar het is wel heel fijn uit te krijgen, puur als waardering. En dat geeft toch een goed gevoel dat je niet helemaal voor niks hebt gedaan. En er zijn genoeg mensen die wel betalen. Ja, zeker weten. Ik ben tot nu toe tevreden over de bijdragers. Nou, we willen sowieso hier nog een bovenverdieping en de onderverdieping gaan we gewoon een beetje een chillhoekje maken. Nou, dat kan, want er zijn genoeg pallets en spijkers bij Speelstad Vlissingen om met elkaar een hut te kunnen maken. 130 kinderen gingen vanochtend aan de slag en reken maar dat het een mooi huttendorp wordt. Je begint met de vloer en dan, dan doe je de muur. Dat pak je dan, dat zet je dan tegen je vloer aan en dan timmer je dan vast met spijkers. En dan als je gewoon je muur hebt, dan wil je het een beetje inrichten en accessoires erin doen. Wat is leuker, de Efteling of dit? Ik denk toch wel dit. Ja. En Speelstad duurt nog de hele week tot en met komende zaterdag de 12e augustus. Na een veelbelovende junimaand waren de regenachtige afgelopen weken toch wel een teleurstelling. Hè? Niet alleen voor toeristen, maar ook voor strandpaviljoens. Niet alleen viel de omzet de afgelopen weken natuurlijk tegen, maar belangrijker is, hoe hou je je personeel aan het werk? Echt strandweer is het niet bepaald geweest de afgelopen tijd. En als er nou één branche is die dat goed merkt, dan zijn het natuurlijk de strandpaviljoens. Oh ja, dat scheelt natuurlijk alles. Als ik naar de maand juli kijk, dan valt het bij ons nog redelijk mee. Maar ik weet dat er collega's zijn die 20, 25, 30% lager scoren. Als je minder gasten hebt, heb je ook minder personeel nodig. En toch is het zaak het personeel in de strandtenten in dienst te houden. Anders loop je het gevaar dat mensen de horeca verlaten, omdat ze in andere beroepen meer zekerheid hebben. Ik ben vooral bang voor volgend jaar. Dat de jongens en meisjes niet meer willen komen, omdat ze roepen van, we hebben toch niet kunnen werken waar we wilden werken. En dat zou niet goed zijn. Zeker niet als we volgend jaar weer wel een prachtige zomer zouden hebben. De Reu vreest vooral voor meer leeglopen in de horeca, waar toch al een personeelstekort heerst. Het is landelijk gezien natuurlijk wel een issue. We hadden voor corona 380.000 mensen in de horeca werken. Er zijn er nu nog 300.000, dus er zijn er 80.000 weg. En die zoeken we met z'n allen. Zelf belt hij zijn personeelsleden zo min mogelijk af, maar probeert hij ze te verdelen over kortere diensten. En ondertussen houdt hij de moed erin, want de zomer is nog niet voorbij. Een slechte maand is geen slecht jaar. En laten we heel eerlijk zijn, de maand juni was heel goed. We hebben natuurlijk nog de maanden september en oktober, waar het ook heel mooi kan zijn. Dus we moeten optimistisch blijven. Het Zeeuws Museum in Middelburg heeft opnieuw een topstuk van het Rijksmuseum in Amsterdam in huis. Musea lenen elkaar steeds vaker topstukken uit. Deze zomer een van de publiekslievelingen uit het Rijksmuseum. En volgende maand dan volgen er nog meer. Normaal hangt ze in de vaste collectie van het Rijksmuseum in Amsterdam. Maar deze zomer hier in Middelburg. Italiaanse vrouw met hond Puck, geschilderd door Therese Zwartse. Wat vindt u ervan dat dit hier hangt? Ik vind dat heel mooi, vooral dat het recht vind ik heel mooi, ja. Ik vind het gewoon een ontzettend mooi initiatief dat er gewoon ergens dan uit het Rijksmuseum zoiets moois uitgeleend wordt om dus in een ander museum tentoon te stellen. We hebben de Rembrandt hier ook gehad een tijdje terug. Dat was ook echt een goed idee. En dit is een soort van vervolg erop. En ja, het slaat aan. Ik vind het zelf ook prachtig. Dus, valt het in de smaak, merkt u dat? Ja, zeker. Ja, en dat kan bijna ook niet anders. Hè. Als je hier binnenloopt, het is toch wel erg indrukwekkend, vind ik. Er komen steeds vaker topstukken naar het Zeeuws Museum. Zo was hier dit jaar nog de vaandeldrager van Rembrandt te zien. Ik ben er ontzettend blij mee. Vergeleken met pak een beetje 10 jaar geleden is dat het veel makkelijker is om iets in bruiklijn te krijgen wat in de vaste presentatie zit. En wat veranderd is dat met name de grote musea actief hun collectie onder de aandacht brengen van andere musea. Van zou je niet iets van ons willen lenen in jouw context? En dat is echt anders. En zodoende zijn de topstukken uit de nationale collectie van Nederland op meer plaatsen voor iedereen te zien. Ik zei al, ik zou het wel aan één wand van mijn huiskamer willen hebben. Het schilderij, dit is gewoon echt een publiekslieveling. En er kwam een mevrouw en die zei van, als ik naar het Rijksmuseum ga, het eerste waar ik naartoe ga, is naar dit schilderij. En nu hangt het bij jullie. Nou, dat is toch geweldig.
er staat nog meer op stapel. In september opent in het Zeeuws Museum een overzichtstentoonstelling van de Middelburgse schilder Adriaan van de Venne. Daarvoor komen meer dan 100 bruiklenen, schilderijen, tekeningen en prenten uit het Rijksmuseum naar Middelburg. Ja, ik vind dat ongelooflijk genereus, want je beseft dat niet als buitenstaander, maar in elke bruikleen zit veel werk. Dan moet het dus van de muur, dat betekent dat het heel voorzichtig eraf gehaald moet worden, dat het ingepakt moet worden, dat het even nagekeken moet worden. Nou, dan moet het op transport. Er zit heel veel werk omheen. Dus op het moment dat je een bruikleen hebt met meer dan 100 stukken, kun je je wel voorstellen hoeveel energie en hoeveel tijd daarin gaat zitten. Dus het is echt ongelooflijk genereus. Het schilderij van de Italiaanse vrouw met hond Puck is nog te zien tot 3 september. Eindelijk weer een zonnetje na al die regen dit weekend. Al waren er vandaag toch ook nog flink wat wolken. En ons is beloofd dat het beter wordt, droger en warmer. En dat lijkt vanaf woensdag uit te komen. En tot zover deze Zeeland Nu. Kijk voor meer nieuws in onze app en op onze site. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.